Goedenavond gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Ook natuurlijk een hartelijk welkom voor het koor. Halleluja. Fijn dat jullie hier vanavond kunnen zijn. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Hanneke Veenstra en Sibere Wiersma, Koekoeksloon 11. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. Onze voorganger is Tietje Hipma en lector is Pietie Visser. En de organist is natuurlijk Siebold Akkerman. Zondag 24 december om 9:30 is de gezamenlijke haakdienst in Hitsel. 'S Avonds is er om 19:30 een kerkzangdienst in de Lambertuskerk in Arum met medewerking van muziekkorps Rebenus Jacobs. Dit jaar lezen we in de adventstijd verhalen en liederen uit Lucas 1. Met als thema het Christuskind en ons bestaanszekerheid. Het evangelie raakt alle grote thema's van ons bestaan, toen en nu. Vandaag gaat het over compassie en heerzucht. 2 vrouwen ontmoeten elkaar, Elisabeth en Maria. Beiden in verwachting van een bijzonder kind. Beiden vervuld van de Heilige Geest. Hun bereidheid weerstaat de heerzuchtige machten. Ik zal het even zo doen. Ik steek nu de 3e adventkaars aan. En dan zingen we met z'n allen het 3e adventslied. En dat staat daar wel waarschijnlijk. Ja, oké. Wij willen nu samen stil worden en ons hart keren naar God. En we mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de Eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God, onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, overal vandaan, koor, fijn dat we hier vanavond samen kunnen zijn. God mogen prijzen met elkaar. Toeleven naar het kerstfeest. Het licht ontvangen in ons hart, in ons leven. Wij zingen met elkaar en we gaan nu ook een lied zingen. Het koor.
ze voor. Jesaja 61, de versen 1 tot en met 2a en 10 en 11. De geest van God, de Heer, rust op mij, want de Heer heeft mij gezalfd. Om aan armen het goede nieuws te brengen, heeft hij mij gezonden. Om aan verslagen harten hoop te bieden. Om aan gevangenen hun vrijlating bekend te maken. En aan geketenden hun bevrijding, om een genadejaar van de Heer uit te roepen. Ik vind grote vreugde in de Heer. Mijn hele wezen jubelt om mijn God. Hij deed mij het kleed van de bevrijding aan. Hulde mij in de mantel van de gerechtigheid. Zoals een bruidegom een kroon opzet. Zoals een bruid zich tooit met haar sieraden. Want zoals de aarde haar gewassen voortbrengt, zoals een tuin het gezaaide laat ontkiemen, zo laat God, de Heer, gerechtigheid ontkiemen. En glorie voor het oog van alle volken. Het koor zingt nu Der Jensen in Boethoes, ze donker en koud.
Lucas 1, de versen 46 tot en met 55. Maria zei, mijn ziel prijst en looft de Heer. Mijn hart juicht om God, mijn redder. Hij heeft oog gehad voor mij, zijn minste dienares. Alle geslachten zullen mij voortaan gelukkig prijzen. Ja, grote dingen heeft de Machtige voor mij gedaan. Heilig is zijn naam. Barmhartig is hij, van geslacht op geslacht, voor al wie hem vereert. Hij toont zijn macht en de kracht van zijn arm en drijft uiteen wie zich verheven wanen. Heersers stoot hij van hun troon en wie gering is, geeft hij aanzien. Wie honger heeft, overlaadt hij met gaven. Maar rijken stuurt hij weg met lege handen. Hij trekt zich het lot van Israël aan, zijn dienaar, zoals hij aan onze voorouders heeft beloofd. Hij herinnert zich zijn barmhartigheid jegens Abraham en zijn nageslacht, tot in eeuwigheid. Het koor zingt nu in de bleak midwinter.
Micha 5, de versen 1 tot en met 3. Uit jou, Bethlehem in Efrata, te klein om tot Judas geslachten te behoren. Uit jou komt iemand voort die voor mij over Israël zal heersen. Zijn oorsprong ligt in lang vervlogen tijden, in de dagen van weleer. Totdat de vrouw die zwanger is, haar kind heeft gebaard, worden zijn broeders aan hun lot overgelaten. Daarna zullen wie er nog over zijn, terugkeren naar de andere Israëlieten. Hij zal aantreden en hen als een herder weiden, bekleed met de macht van de Heer, zijn God, met de majesteit van diens verheven naam. Zij zullen veilig wonen, want hij zal heersen tot aan het einde der aarde. En hij brengt vrede. We zingen nu afwisselend met het koor, een diepe nacht houdt Bethlehem.
Matthäus 1, de versen 18 tot en met 25. De afkomst van Jezus Christus was als volgt. Toen zijn moeder Maria al was uitgehuwelijkt aan Jozef, maar nog niet bij hem woonde, bleek ze zwanger te zijn door de Heilige Geest. Haar man Jozef, die een rechtschapen mens was, wilde haar niet in opspraak brengen en dacht erover haar in het geheim te verstoten. Toen hij dit overwoog, verscheen hem in een droom een engel van de Heer. De engel zei: Jozef, zoon van David, wees niet bang je vrouw Maria bij je te nemen, want het kind dat ze draagt is verwekt door de Heilige Geest. Ze zal een zoon baren. Geef hem de naam Jezus, want hij zal het volk bevrijden van hun zonden. Dit alles is gebeurd, opdat in vervulling zou gaan wat bij monden van de profeet door de Heer is gezegd. De maagd zal zwanger zijn en een zoon baren, en men zal hem de naam Emmanuel geven, wat in onze taal betekent God met ons. Jozef werd wakker en deed wat de engel van de Heer hem had opgedragen. Hij nam haar bij zich als zijn vrouw, maar hij had geen gemeenschap met haar voordat ze haar zoon gebaard had. En hij gaf hem de naam Jezus. We zingen nu, afwisselend met het koor, gezang klinkt in de wereldnacht.
bij het thema van deze derde advent. Compassie of heerszucht. Het is een wonderlijk verhaal, het evangelie van advent en kerst. Overal in onze wereld lijkt het alsof machthebbers het voor het zeggen hebben. En overal lijkt het ook alsof het met die machthebbers alleen maar uitloopt op heerszucht, hebzucht, eigenbelang, strijd en geweld. We kunnen er moedeloos van worden. Het gaat maar door, die strijd, in het groot en in het klein. Want ook dichtbij, ook in onszelf, kunnen we het merken, die strijd, die zucht om de baas te blijven, om anderen de waarheid te zeggen, om ons territorium te verdedigen. De beweging van advent en kerst is een andere, wonderlijk anders. Over alle grenzen heen tot aan de sterren toe ontstaat een kleine, zachte beweging. Een beweging van dienstbaarheid, van overgave, van compassie, van belangeloze liefde, van elkaar gunnen. Het begint met een engel, een oud priester-echtpaar, Zacharias, Elisabeth, een jong meisje, Maria, een loflied, we hebben het net gehoord, een pasgeboren kind, we verwachten het, in een grot achteraf in Bethlehem. Engelengezang over vrede op aarde, voor mensen van goede wil. Een wonderlijke, nieuwe, kleine, zachte beweging. En dat verhaal, dat evangelie, loopt later uit op een vraag. Wil jij omkeren? Wil jij meegaan op deze weg? Wil jij ook liefhebben en dienen? We gaan nu luisteren naar het volgende lied van het koor. There was silence in Bethlehem's fields that night.
Ik heb een kort kerstverhaal voor jullie. Het is een verhaal van de Engelse schrijver Oscar Wilde. En het is eigenlijk een verhaal over die beweging van heerzucht naar compassie. Het verhaal heet De zelfzuchtige reus. Iedere middag wanneer ze uit school kwamen, dan speelden de kinderen in de tuin van de reus. Het was een heerlijke tuin. Met zacht gras en kleurige bloemen, zingende vogels en 12 persikbomen. Met prachtige bloesem in de lente en rijke vruchten in de herfst. Wat is het hier fijn en mooi, riepen de kinderen dan naar elkaar. Maar op een dag kwam de reus terug. Hij was op bezoek geweest bij een monsterlijke vriend en was daar 7 jaar gebleven. Toen hij thuis kwam, zag hij de kinderen spelen in de tuin. Wat doen jullie hier? bulderde hij. En de kinderen renden weg. Mijn tuin is van mij, zei de reus. En niemand mag erin spelen behalve ikzelf. En dus bouwde hij een hoge muur rondom de tuin. En hij hing er een bord op. Verboden toegang. Overtreders worden gestraft. De reus dacht alleen maar aan zichzelf. Het was een zelfzuchtige reus. En de arme kinderen waren hun mooie speelplaats kwijt. Toen begon de lente. En in het hele land zag je bloesem en vogels in de bomen. Alleen in de tuin van de zelfzuchtige reus was het nog steeds winter. De vogels hadden geen zin om te zingen, want er waren geen kinderen. En de bomen vergaten te bloeien. Er was alleen maar sneeuw en ijs en hagel en een gure noordenwind. Maar op een morgen werd de reus wakker en hoorde hij toch een vogeltje zingen. De hagel stopte en de wind werd zacht en een heerlijke geur kwam door het raam. Ik geloof dat het eindelijk lente is geworden, zei de reus. En hij sprong uit zijn bed. Hij keek naar buiten en wat zag hij? De kinderen waren door een klein gat in de muur gekropen en klommen in de bomen. En de bomen waren zo blij dat ze gingen bloeien. En de vogels zongen van blijdschap. En de bloemen staken hun kopjes boven de grond en lachten. Het zag er prachtig uit. Maar in één hoek van de tuin was het nog steeds winter. Daar stond een kleine jongen. Hij was zo klein dat hij niet bij de takken van de boom kon komen. En nu liep hij eromheen en hij huilde bitter. En de arme boom was nog steeds bedekt met ijs en sneeuw en de noordenwind loeide om hem heen. De reus, zijn hart smolt toen hij dat zag. Ik heb altijd alleen maar aan mezelf gedacht, zei hij. Nu weet ik waarom de lente hier niet wou komen. Ik zal dat arme jongetje boven in de boom zetten. En dan zal ik de muur afbreken, zodat de kinderen in mijn tuin kunnen spelen. Voor eeuwig en altijd. Hij had echt heel veel spijt van wat hij had gedaan. Heel zachtjes liep de reus naar buiten. Maar de kinderen werden zo bang dat ze allemaal wegrenden en het werd weer winter in de tuin. Alleen de kleine jongen vluchtte niet. Zijn ogen waren zo vol tranen dat hij de reus helemaal niet zag aankomen. Heel voorzichtig tilde de reus hem op en zette hem in de boom.
En de boom begon gelijk te bloeien en de vogels gingen zingen. En het jongetje strekte zijn armen uit, omhelsde de reus en gaf hem een zoen. Toen de andere kinderen zagen dat de reus niet langer zo boosaardig was, kwamen ze teruggerend. En met hen kwam de lente. Het is nu jullie tuin, kindertjes, zei de reus. En hij nam zijn grote bijl en hakte de muur in stukken. En elke middag, als de school uit was, kwamen nu de kinderen met de reus spelen. Maar die kleine jongen, van wie de reus hield, werd nooit meer gezien. Niemand wist wie hij was of waar hij vandaan gekomen was. De reus was erg aardig voor alle kinderen, maar hij verlangde naar zijn eerste vriendje. En hij sprak vaak over hem. Wat zou ik hem graag willen zien, zei hij dan. Jaren gingen voorbij. En de reus werd erg oud en zwak. Op een winterochtend keek hij uit zijn raam. Hij haatte de winter nu niet meer, want hij wist dat het slechts de lente was die nog sliep en dat de bloemen rusten. Maar opeens wreef hij zich verwonderd in de ogen en keek en keek. In de verste hoek van de tuin stond een boom die helemaal bedekt was met mooie witte bloesem. En de takken waren allemaal van goud en er hingen zilveren vruchten aan. En daaronder stond de kleine jongen, van wie hij had gehouden. Met grote vreugde rende de reus de tuin in. Maar toen hij dichterbij kwam, werd zijn gezicht rood van woede. En hij zei, wie heeft het gewaagd jou te verwonden? Want in de handen van het kind waren de afdrukken van 2 spijkers. En ook op de kleine voeten waren de afdrukken van 2 spijkers. Wie heeft het gewaagd jou te verwonden, riep de reus. Zeg het me, dan pak ik mijn grote zwaard en zal ik hem doden. Nee, antwoordde het kind. Maar dit zijn de wonden van de liefde. Wie ben jij? Vroeg de reus. En een vreemd ontzag viel op hem. En hij knielde voor het kleine kind. En het kind glimlachte naar de reus. En hij zei tegen hem, laat mij nog 1 keer in je tuin spelen. Vandaag ga je met mij mee naar mijn tuin. Naar het paradijs. En toen de kinderen die middag de tuin inrenden, vonden ze de reus dood onder de boom liggen. Helemaal bedekt met witte bloesem. Dat is het verhaal van de zelfzuchtige reus. En we luisteren nu naar een lied van het koor. En we mogen ook meezingen waar eens David werd geboren. Oh
Wij willen nou maar elkaar dankje en bidden. En misschien is er iemand toch die iets nemen willen. Dat we het dankje kennen, dat we voor bidden willen, dan is er ruimte voor. Voor Joke Talsma. Ja, die wordt weer behandeld. Hè? Dan willen we bidden voor haar om sterkte. Ja. Voor Jelly, haar zuster. Ja, die is ik ziek, hè? Ja. We bidden voor Jelly, haar zuster. Ja. Zullen wij maar elkaar bidden. Dank u wel, Heer, dat wij deze jongen schoolje maaien in jouw huis. Met elkaar verbonden, met ons leersten, thuis of werk. Verbonden met heel jouw schepping, met alle mensen bij. Wij danken je voor dat ene been dat komen is om liefde te brengen. Om de hutheid in deze wereld zacht te maken. Om liefde te brengen wat haat is. Vrede wat geweld is. En wij bidden, Heer, dat die beweging us alle jaar eruit ziet mij. En dat die beweging ik alle mensen in deze wereld eruit zie mij, die vol van heerzucht en geweld bidden. Heer, laat jouw goedens in deze wereld wezen. Zo bidden wij om jouw zegen over deze dagen op wij naar het Christfeest. Dat jouw licht us verlicht je mij op uw paard. Wij bidden voor uzelf en voor elkaar om vertrouwen, om verwachting. Om moed en kracht om jou te volgen op die nieuwe lietse waai, die smelle waai. Wij bidden, Heer, voor alle mensen die wij meedragen in ons het en ons gedachten. Wij denken aan mensen die het verdriet hebben. Wij denken aan mensen die ziek binnen. En Jood nemen we in het bijzonder de namen van Joke Talsma. En van Jelly, haar zuster. En wij bidden om jouw nabijheid, jouw kracht. Wij bidden voor de landen wat oorlog en geweld heerst. Wij bidden voor de mensen in Oekraïne, voor de mensen in Israël en in de Gaza. En overal wat mensen bang binnen en op een vlecht. Blauw bij us, Heer, en help us om bij jou te blauwen. Jij dus, dat wij in de stilte bij jou komen. En help us om jou te jaren.
En Maaienkoor willen wij de wudden bidden die het Jezus u zoen het. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wij hebben eerst betocht dat we de collecte bij de uitgang doen. En toen betochten we dat het toch handig is om hem gewoon nood te houden. Dus we doen een de collecte. De eerste is van de diaconie, de tweede van de kerken. En daarna zongen wij dus een lied. Welkom op de aarde, Jezus, leven Heer. Ja.
Wij zijn bijna aan het einde gekomen van deze dienst, van de 3e advent. We gaan op weg naar de 4e advent, naar het kerstfeest. Fijn dat jullie hier allemaal waren, ook thuis mededienst meemaakten. Koor, dank je wel van je bijdrage. Heel fijn, want toch je ben we hier al ook. Het is een mooie sluiting, Joen. Dank je wel aan je. Dank je. In de wandelgangen hebben we het erover gehad dat er assen nog een kopje koffie is. Ik geloof haast dat ik het al roep, maar ik weet het net zeker. Maar ik denk dat er koffie is assen. Dus dan mag je nog even blauwen. Helemaal fijn. En dan geven we assen weer naar huis staan, elk naar zijn eigen plak in de brood. En wij mogen gaan met de zegen van God, de goede woorden van God, om die ik uit te dragen om ons heen. De genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest, wees mij hem alle Heer.